Friesland maakt het hem op voor een frisse Koningsdagmorgen. Handelaars van de vrijmerk in Ljouwert hebben van de morgen betiet al de mooiste plakjes bezet. Het maai officieel pas juni na achten, maar nevens Ruud Visser kniept de politie een eegje dicht. Waar hier vrij die ik stond, hebben we best verkocht. Dus we zijn maar mooi betiet. Want er moet binnen mooie plakjes worden, hè? En de plakjes bij de Vrouwenpoorts Bregen staan bekend als lucratief. Visser en zijn handelpartners sliepen vannacht in de auto. Omste beurt, we zijn met trein, dus omste beurt hier even slippen. Dus, Wat zwier nacht? denk het wel, ja. En morgen voor jou worden dan kunnen we uitpakken, hè? En dat voor een verwachte opbrengst van €200. Maar handel op de Koningsdag is meer als yield. Want het meeste levert het oude net op. Nou, ik verkoop platen, singles, LP's en ik heb bloemenbakken gemaakt, van alles wat. Wat levert het op, morgen? Nou, dat weten we nog. Dat weten we niet. Als we 15 beuren hebben blid. Dus het is puur hobby. Dus, ja, gezellig, voor de gezelligheid.